Welkom iedereen in het stadhuis. Ja, in ieder geval wat hij nog zit. Heren, ik ken ik helemaal niet. Wie zit hier? Ik heb er nog niets gezien. Wat komt je eigenlijk doen? Komt je voor de gezelligheid? Of komt je voor de sleutel en de macht? Daar kunt je nog lang blijven wachten. Daar hebben we de tempelridders voor. Enfin, ongezien weer het beste besturen wat Maastricht Oes had kunnen regelen en kunnen hebben, heb ik het wel eens zeggen dat we ontzettend veel bespaard hebben de laatste afgelopen jaar. Want ja, Koningsdagen zijn doorgegaan. 12 miljoen, hoppa, in de pocket. En de ambtenaren, die zien thuis moeten gaan slapen. Werken bedoel ik. Sorry. Dus de stroomrekening, hoppa. Ongelooflijk, niks aan betaald. Maar, dat is niet alles. Nu, vandaag, houden we het ook gewoon kort. Dat zit natuurlijk ook weer in de kosten. We hebben dus alles gedaan voor onze burger en onze ondernemers. Je kunt dus fluiten naar je sleutel en op de macht. Maar goed, dat zal weer nu wel huren. Wie zou het geen denk recht te hebben op de sleutel en de macht. Maar, heren, hou het kort, hè. Dank u. Dank u, burgemeesters. Gaat maar snel zitten, dan hou ik het kort. Ongezien de anders geen andere de mag claimt, doen we dit mee. Want je hebt er een puinhoop van gemaakt. Geen koning meer die langs wilt komen, maar wel naar Den Bosch gaat. Ik ga niet iedere wethouder langs zijn vuur te stellen, want die zit er vanaf. Meert toch niet meer. Behalve Joyne natuurlijk. Deze is inmiddels inboedel van het stadhuis geworden. En weer hebben geen prominenten aanwezig, dus dat gedeelte kunnen we ook overslaan. Zo gaat het lekker snel. Zelfs een Hasselt. Een Hasselt heeft genoeg te van het getreuzel van u. Daarom houden we het kort. Aangezien voor best zijn te vertrouwen in deze lastige taak, hebben we voor een hooglastigheid die al die specialiteiten kent en ruim ervaring heeft in het overnemen van de macht. We vragen u dan nog alsjeblieft om de sleutel te overhandigen en het door ons te laten regelen. Hooglastigheid, zou je de sleutel willen aannemen? Zeker. Wacht! Veiligheid staat voorop. Ja. Paul, alsjeblieft. Zou je de sleutel even willen desinfecteren? Dank je, Paul. Het wordt desinfecteren, niet draineren. Hooglastigheid. Hartstikke bedankt, burgemeesters. Met plezier. En we komen niet alleen voor de sleutel van dat keerpook van u, nee, veel willen de macht. Veel willen de macht. Zou je die ook wel overdragen? Nou, dan kunt dat goed uit, want dan heb ik bij mij. Je krijgt de macht voor 3 dagen. Hooglastigheid, mag ik u dit aanbieden? Heel erg bedankt. Dan staat je weer goed geschoren erop. Dank u. Goed geschoren! Nu geen nog burgemeesters. De troenrijen die hoeft namelijk niet meer, want die heeft onze lastigheid al eens eerder voorgelezen. Maar onze lastigheid zal nog een paar prinselijke woorden voordragen. Leef vastelavond vierend volk van Maastricht. Zo wit, flummig het niet zonder te komen. En het plezier is bij een vinger lang. Veel wensen u heel schoon dag.
halp in en schuldig toezitten in. Lang leven Maastricht, lang leven de Maastricht de vastelavond. Hippel de piep!